Voor de 9e keer vindt in Snits de Sneker Filmwinterplak. Leefhebbers van Filmhuisfilms kunnen haar herter heel opheljen. Nou, dit jaar hebben we een prachtig programma samengesteld. Dat staat in ons programmaboekje en ook op internet natuurlijk. En wat wij doen is een leuke combinatie van meer toegankelijke en minder toegankelijke filmhuisfilms voor een breed publiek brengen. Dus elk tijdslot dat wij draaien kun je eigenlijk kiezen tussen een film die wat minder en een film die wat meer toegankelijk is. En dat maakt het allemaal zodat er eigenlijk voor iedereen hier wel iets te vinden is. Wat maakt dit Snitser Filmfestival nou zo mooi? Nou, het is een intiem, gezellig festival. Het is vriendelijk, mooie films, prima zalen, mooie projectie. Het hele gebeuren is een heel prettig, maar kleinschalig gebeuren. In 2011 hadden we onze eerste editie, toen hebben we 1700 bezoekers gehad. En we zijn nu op weg naar pak een beet 4500. Dus het gaat echt hartstikke goed.